31 oktober is het Halloween en daarom was zondag het Venraadse centrum al in griezelige sferen gehuld. Dit jaar werd ervoor gekozen 's middags te starten met de activiteiten. Nou, we willen dit jaar een keer een andere insteek gaan maken. We willen graag meer klanten naar het centrum hebben. Dus we willen graag meer activiteiten overdag als de winkels open zijn. Zodat alle winkeliers daar profijt van hebben. En daardoor hadden we meer budget om overdag leuke activiteiten voor kinderen en volwassenen te verzorgen. Buiten dat alle winkels open zijn, hebben we een heks bereid gevonden om leuke ballonnen te vouwen. Kinderen kunnen hier maskers zelf knutselen. Er zijn diverse dansgroepen, diverse muziekgroepen. In het oude Albert Heijnpand hebben we een heel groot spookhuis gemaakt. We hebben een vuurspuger, dus er is zoveel te doen in Venray. Naast diverse dansacts en een vuurspuur was de topattractie het spookhuis in het voormalig Albert Heijnpand. Er lopen allemaal mensen en zo en ja, er gebeurt bijna niks. Allemaal mensen die je laten schrikken en dat was dat een beetje. Ja, hele enge dingen. Wel enge dingen, maar we moesten ook in iets heel donkers door gangetjes heen. Er waren wel een ruimte waar dan allemaal mensen stonden die verkleed waren en dan kon je gewoon weer doorlopen door zo'n gangetje en zo. Het was heel donker, dus je kon niks zien en het waren hele kleine gangetjes. Vond je het ook een beetje spannend of niet? Een beetje. Wel een beetje. Een beetje. Dat het pikken donker was. Ik vind het wel jammer dat het niet in de avond is, maar nu is wel het spookhuis er en dat is nooit in de avond. Nu is het zo dat het niet donker is. De kinderen vinden dat wel jammer. Doet dat iets met jullie, denk je? Nee, ja, ik krijg daar natuurlijk reacties op. Maar ik denk dat iedereen, als hij nu in het centrum is, dat iedereen wel zoiets heeft van dit is denk ik toch ook wel erg leuk. Dus ik denk niet dat het heel erg veel uitmaakt. Your mind.